Pride Amsterdam wordt zo zoetjes aan ook voor musical-liefhebbers een hoogtepunt van het jaar. Hadden we 2 jaar geleden het schitterende Fun Home met René van Wegberg in het ITA Amsterdam. Dit jaar een heuse time warp, The Rocky Horror Show. Ik kijk wel eens jouw omdat ik heb nooit tijd om voorstellingen te zien. En dat is eigenlijk wel een hele goede manier om even te weten waar die voorstelling wat is. Als je jouw filmpje kijkt. Maar ik onthoud me van commentaar. Nou, maar je krijgt wel een sfeertje mee. Hè? Je weet wel van, is dit een must-see of niet? Zo. Nou, leuk om te horen dat ik deze kijker heb. Ja. Goed, Sven. Ja. Jij bent Frankenfurter in de Rocky Horror Show. Dat lijkt me een veel eisende rol. Fysiek, vocaal, mentaal denk ik ook zelfs. Ja. Of draai je je hand niet voor om? Ik heb natuurlijk al je noemde het net ook, Hedwig en die Agony Inch gedaan. Dat is wel echt het meest heftige wat ik ooit heb gedaan. Ja. Dit is natuurlijk meer een feest. Dus ik denk dat je daar juist heel veel energie van krijgt. En ik zie er niet heel erg tegenop van. En het is voor mij natuurlijk ook weer een nieuwe ervaring om weer met meer mensen op het podium te staan. Want ik ben altijd natuurlijk alleen maar helemaal alleen met een band of met muzikanten. Dus ik kijk er niet van, oh ik kan het zomaar. Maar ik denk dat ik daar juist heel veel energie van krijg. En het is natuurlijk zo'n weirde rol met zoveel facetten. Dus ja, dat is gewoon een feest. Maar niet meer het heft in handen. Nou, ik ben natuurlijk wel iemand die zich altijd overal een beetje mee bemoeit. Natuurlijk niet met de regie nu op een gegeven moment. Maar ik zit natuurlijk al in het voortraject zo lang. En heb natuurlijk ook mee bijvoorbeeld muzikanten mee kunnen nemen. En natuurlijk mijn flair, mijn odeur zeg maar over de voorstelling heen kunnen laten vallen. Dus het is voor mij wel belangrijk om mee te mogen denken. Ja, ik ben toch ook een maker. En uiteindelijk gaat natuurlijk degene die het maken, die maakt het. Maar dat ik daar mee mag denken, dat vind ik heel fijn. Zijn musicals die echt een plek hebben in de geschiedenis? Een musical geschiedenis en ook in een persoonlijke geschiedenis. En deze heeft beide voor mij. Het is echt, ik was 16 toen ik eerst naar de Rocky Horror Picture Show ging met mijn gekke vrienden. En op de dag gaan in zo'n theater en een hele nieuwe wereld ontdekken. En ik denk de musical dan kan dat nog steeds doorgeven aan een nieuwe generatie. Het is iets anders. Het is iets wild en outrageous en vrolijk en gedurfd en helemaal niet tuttig. En het is zo veel fun. Maar het heeft ook een degelijk verhaal. Ook. Maar decennia later sta je aan het roer van dat stuk waar je op je 16e met open mond misschien naar zat te kijken. Ja, dat is bijzonder. Dat is bijzonder. Ook omdat de oorspronkelijke productie was door een Australische regisseur geregisseerd, Richard Sharman. En ook de film. Dus het voelt als een full circle in mijn leven. De versies die ik tot nu heb gezien, die gaven jouw rol, jouw personage wel de ruimte om om even los te gaan. Ja, daarom is het ook wel een rol die mij natuurlijk ligt. Net zoals de MC in Cabaret. Dat zijn rollen die wat vrijheid hebben voor de acteur. En dat is natuurlijk iets wat ik... Dat is het ultieme voor mij, de vrijheid. Daarom doe ik dit vak. Ik wil niet in een korset zitten en je moet van A naar B lopen. Kijk, bij een musical, zo'n grote productie, moet je natuurlijk wel veel meer aanpassen dan normaal. Maar inderdaad, je kunt ook eventjes een onder onsje hebben met het publiek of zo. Dat is in die rol niet erg. Maar wij moeten de laatste 10 jaar altijd uit onze comfortzone treden. Een rol in Mamma Mia, een van de 3 mannen. Dat is lekker out of your comfortzone. Hoe werkt dat, Sven, als Sam Carmichael in Mamma Mia? Nou, ik heb geen idee waar je het over hebt. Ik heb die show nooit gezien. Dus, maar je kunt er iets bij voorstellen. Ik kan me er wel iets bij voorstellen. Het is als je mij vraagt of ik doe ergens aan mee, dan moet je natuurlijk ook de kwaliteiten nemen die ik heb. En dat is inderdaad ook de improvisatie. Ellen Peters is natuurlijk ook net zo. Je kunt ons allebei op het toneel zetten zonder tekst en we vullen dat wel een uur. Of dat nou heel interessant is, dat ligt een beetje aan onze moed. Maar snap je, je moet dat stukje vrijheid moet je wel nemen. Maar ik sluit het niet uit dat ik
Ik heb volgens mij ooit tegen jullie gezegd van ik ben niet zo van de musicals. Maar ik ben niet zo van de musicals die een product zijn en die gewoon dan op één op één weer nagemaakt worden. Ik vind het fijn als je met elkaar iets creëert. En daar kan ik zeker me ook wel voorstellen dat ik me iets meer aan de regels moet houden. Dat dus daarmee even antwoord op de vraag. Het wordt geen eerbiedige kopie van de eerste keer. Nee, omdat er was niks eerbiedigs aan de Rocky Horror Show. Ik zeg maar. Echt, in het begin, het was in de Royal Court Theater in Londen gemaakt. Boven in een heel klein zaaltje met een paar gekke mensen die hebben het gewoon samengesteld. En echt, zo het komt uit een soort, echt een cultuur van we gaan het anders doen. We gaan iets geks doen. En ik wil dat... Dat ook doen. Rocky Horror is zo'n traditie al geworden. Je zult ook moeten voldoen aan wat het publiek gaat verwachten. Ja, aan de ene kant wel. Aan de andere kant is het natuurlijk in Nederland ook niet een heel erg bekende titel. Kijk, als je naar Duitsland gaat of ook mensen, fans van mij in Australië zeggen... Ja. Oh my god, you're gonna do the Rocky Horror. De tekst beter dan jij. Precies, op dit moment. Ja, absoluut. Die zingen allemaal mee, die doen allemaal mee, die komen verkleed. Dat zal in Nederland veel minder zijn. Dus je hebt hier een beetje de dubbele werking. Je hebt de ene keer heb je natuurlijk mensen die dit nog niet kennen, die verrast moeten worden. En aan de andere kant heb je mensen die zeker een hogere verwachting hebben of een bepaalde verwachting. Maar ik heb altijd de magic van theater. Is dat je gewoon binnen 5 minuten het publiek om je vinger moet wikkelen en dat je ze dan alle andere dingen doet laat vergeten en mee gaat nemen in het verhaal. En dat gaat ons denk ik wel lukken met deze club. Raymond, na jaren ga ik je weer zien en in zo'n belangrijke rol, Riff Raff. Ja. Belangrijk, want de hit van de musical wordt niet door Frankenfurter gezongen, maar door jou. Nou, ik begin de eerste 3 regels, maar dat is... Het legendarische begin. Ja. Ja, ja, we gaan het legendarisch maken. Nee, helemaal met jou. Nee, joh, ik zag die Raoul Huppeldepup, hoe heet die? Van Broadway, Raoul, die ook Company gespeeld heeft. Oh, Raoul Esparza? Ja, nou, dat is zoiets, dat moet ik echt niet meer kijken. Want dan maak ik gebruik van mijn proeftijd. Dus we gaan wat verzinnen. Samen met Ellen ook. Ja. Broer en zus in de voorstelling. Ja, met Genta. Ja. Ja. En ja, het is wel een heerlijk nummer. Ik moet je eerlijk zeggen dat het al maanden in mijn hoofd zit. Echt? Gewoon, het is zo'n lekker... Ja, het is gewoon heel... Sowieso is de muziek heel erg leuk. Hallo, het is de hit van de musical. Ja. Ik ben een soort Frankenstein-achtig mens wat tot leven gewend wordt in de voorstelling. Nou, niet Frankenstein, maar het monster. Het maaksel van... Frankensteins monster. Hoe heet hij dat? Het monster van Frankenstein, ja. Ja, dus ik word in een voorstelling tot leven gewekt. Ja, maar terwijl Boris Karloff een lappendeken was... Ja. Ben jij... Voor Frankenfurter de ultieme schepping bijna. Ja, in zijn ogen ben ik tamelijk volmaakt, ja. Toen je dat zag in dat script, dacht je... Oh, maar ik ben er zo één. Zo'n volmaakte... Nee, ik zeg je eerlijk, toen de audities hiervoor kwamen... Ja, ik dacht echt, het lijkt me zo gaaf dat ik hiervoor aangenomen word. Want dat is zo'n compliment. Toen ik het kreeg, dacht ik, zie het maar zwaar te maken, zeg maar. Toen werd ik ineens heel erg bang. En toen ik het script las, dacht ik, oh god, wat er allemaal gezegd wordt en zo. Dus de pressure is on. Jij hebt me veel gezien, dus je weet ook dat ik best wel veel verschillende dingen doe. Hè, van gorilla naar garnaal, naar pater, naar... President van Amerika. President, noem maar op, plus alle covers. En noem maar op. Vind ik het leuk om weer iets totaal anders te zoeken. Dus toen ik die auditie ging doen, dacht ik ook, ja, dan ga ik er ook helemaal voor. Dus ik heb er heel hard aan gewerkt. En toen klopte het ook op de een of andere manier. Samuel, hallo. Het eerste dat je ons verschuldigd bent, is even een uitleg. Deze week ga ik jou zien in de hoofdrol van Zodiac. En nu zie ik je promotie maken voor een heel ander stuk, dat ook in de zomer gaat spelen. Ja. Is dit Samir 2? Is dit, Nou, het zit zo. Ik heb een tweelingbroer, dat weet niemand. En die, nee. Nee, ja, het wordt een hele drukke periode. Inderdaad. Donderdag beginnen wij met Zodiac. Dat ga ik allemaal spelen. Dus het wordt repeteren hier overdag. En zeker tot de montage van Rocky wordt het alles spelen bij Zodiac. Dan ga ik even 2 weken weg. Een halve week. En dan ga ik monteren en dan spelen op ITA. Hier. En dan ga ik weer naar Zodiac tot eind september. Je bent natuurlijk niet alleen een klerenkast in het stuk. Is het ook een leuke rol voor jou als acteur? Ja, ik vind het interessant omdat ik heb meer tekst dan in het originele script. Maar ik ben eigenlijk...
Ja, ik haal heel veel uit mensen. Mensen halen heel veel uit mij qua spel. Ik breng veel teweeg zonder dat ik dat heel erg verbaal doe. En ik vind het wel leuk, die uitdaging, om te gaan kijken wat dat dan betekent. En het is een interactieve show. Wat houdt dat voor mij in? Hoeveel kan ik daaraan bijdragen met het publiek? Dus het is wel uitdagend. Het mooie aan die rol is, het is natuurlijk een ontzettend burgerlijke jongen. Zeker, het is een pilgrim in Amerika en die heel goed weet, vanaf mijn 20e wil ik dit, ik wil nu trouwen, ik wil dan een kind, niet te gek. Ik moet een vrouw hebben die er zo uit, die zo is. Een heel erg burgerlijk vast leventje zit. En dan eigenlijk, doordat hij aanbeeld bij het huis, dat eigenlijk volledig onderuit wordt gehaald. En hij eigenlijk met het beest in zichzelf wordt geconfronteerd. En dat vind ik eigenlijk heel, Hans zei het al over de tuttigheid en over waar de maatschappij naartoe gaat. Dat hebben we ook allemaal heel goed. Maar het is heel leuk om in het theater even af te spreken, jongens. Dit is niet echt. En hier kunnen we eens even heel brutaal het beest in ons naar boven halen. En dat vind ik gewoon heerlijk aan die rol. Een hele, hele burgerlijke, wat iets te macho jongen te spelen. Die eigenlijk compleet onderuit wordt gehaald. En een beest in zich los mag laten. Ja, dat vind ik alleen maar superleuk. Heel anders dan Zodiac. Ja. Ja, precies. Want daar is het vooral stichtelijk. Heb je vooral een boodschap aan de wereld. Ja. Die eigenlijk teniet doet met Rocky Horror. Nou ja, het is eigenlijk wel een heel groot contrast met Rocky. Inderdaad, een heel groot contrast. Vroeger, in 1975, choqueerde dit stuk. Nu choqueert het stuk ook, maar op een andere manier. Want we zijn eigenlijk, ja, zijn we terug bij af. Ja, ja. Men vierde dat alles kon. Ja. En nu kan het niet meer. En zelfs kleine dingen als, een van jouw songs is Sweet Transvestite, is not done dat woordgebruik. Ja. Wat gaan jullie ermee doen? Of moeten jullie daar nog over overleggen? Of hebben jullie lak hieraan en doorbreken jullie het op jullie eigen manier weer? Ja, ik denk dat laatste inderdaad. En we hebben het daar natuurlijk wel echt ook over gehad. Wat denk ik ook Hans Cornelissen en ook mij daar echt aan stoorde, is dat het inderdaad zo PC allemaal is. Political correct. Het is alleen nog maar, dit mag niet meer, dit kan niet meer. En ik ben natuurlijk ook een beetje een kind van de jaren 80. Waar er wel vrijheid was, met respect natuurlijk. Dus ik denk dat dat de vibe is van de voorstellingen en dat gaan we levendig houden. Dus, en uiteindelijk is het natuurlijk ook een fantasie, het is een sprookje. Je komt ergens in terecht en je moet het ook allemaal met een korreltje zout nemen. Ten slotte, dit was eerst bedoeld als tournee. Ja, dat wordt ook wel een tournee, maar het wordt nu ook opgehangen aan de Pride Week. Ja. Geeft dat een speciaal karakter aan jouw rol? Aan nou, jouw avontuur hier? Nou ja, ik denk zeker omdat de voorstelling ook heel erg gaat over het accepteren van alles. En ook een soort beest in jezelf, brutaliteit. En dat accepteren, weet je wel? En ik denk dat dat heel erg ook bij de Pride past. Ik denk dat je jezelf kunnen zijn en dat accepteren. En ook geaccepteerd worden door anderen. Dat past perfect bij de Pride, denk ik. Daar is deze productie natuurlijk bij uitstek voor geschikt. Omdat het ook een show is over vrijheid. En over seksuele vrijheid. Over, ja, de motto is natuurlijk wat ik ook altijd zei. Zet dat groot op de poster. Don't dream it, be it. Mensen die daar op hun 16e, 17e misschien naar gingen kijken in hun jeugd. En die zeiden van wauw, ik kan mij hiermee identificeren. Dat dit dus allemaal kan. Dus vandaar past dat. Gewoon voor de Pride.